ga positief beginnen, want je hebt je debuut gemaakt. Gefeliciteerd. Hoe speciaal was deze avond nog voor jou? Ja, hartstikke speciaal natuurlijk. Eerste keer in Nederland zelf, hartstikke mooi. Ja. Alleen je hoopt toch dat het iets anders afloopt. Ja. Ja, het was een bizarre avond. Kun je het wedstrijdverloop in een paar zinnen proberen te beschrijven? Ja, het was een hele open wedstrijd, de eerste helft denk ik. En, ja, we komen goed op 3-1. En daarna zakken we wat weg. Also, we kunnen ook onze eigen kansen maken, denk ik. Dan loopt het verder uit. Maar daar wachten, of dat lukt niet. En daar kunnen zij nog scoren. Ja, ik denk een wedstrijd met heel veel kansen. Voor beide zijden. Ik denk dat wij ietsjes meer kans hadden. Eerst zelf Amerika iets meer. Maar uiteindelijk verlies je die wedstrijd met 4-3. Je hebt Kluivert ingehaald op de topscorerlijst aller tijden. Was dit ergens voor jou toch nog wel een positieve avond? Nou ja, het is altijd lekker om doelpunten te maken. Dat is leuk. Maar uiteindelijk draait die sfeer wel als je de wedstrijd verliest. Zitten de tanden van Van Persie er eigenlijk nog, of van de Depay er eigenlijk nog in? Ja, hij kreeg hem wel vol op zijn neus en mond, geloof ik, zei hij. Dus ik zag hem niet zo snel aankomen. En alles gaat wel goed volgens mij. Jij komt er de tweede helft in, die begon heel erg goed. Was je eigenlijk tevreden over je eigen spel? Ja, het is moeilijk als je 3 tegengoals krijgt, maar voor een debuut, ik ben tevreden in ieder geval dat ik heb mee mogen doen. Wat zijn nou nog de positieve punten die je uit deze wedstrijd kan halen? Nou, ik denk dat we veel gecreëerd hebben. Dat is positief. Ik denk dat er wel tot 11 goede kansen komen en daar moeten we zelf iets meer van maken. Maar we moeten ook zorgen dat we niet veel kansen tegenkrijgen. Ik denk dat Amerika ook wel 19 goede kansen heeft gehad. Wat dat betreft was die wedstrijd wel heel erg open. Wat is het verschil denk je tussen dit Amerika en Letland wat jullie volgende week treffen? Ik denk dat Amerika iets aanvallender speelt dan Letland. Ik vond een hele fitte ploeg Amerika. Zag je ook op het laatst. Spelers die sterke indruk maakten qua fysiek. Dus daar moeten wij ook nog stappen in maken, denk ik, om uiteindelijk nog fitter te zijn en die wedstrijden ook zo te kunnen winnen. Hoe gaan jullie nou voor zorgen dat je ondanks dit verlies toch met een positief gevoel naar Letland gaat? Gewoon die wedstrijd bekijken. Wat ik zei, er zijn genoeg goede dingen die we laten zien hebben. Onder andere de kansen die we creëren, de mogelijkheden. En die moeten we zorgen dat we die verzilveren. En dan win je ook deze wedstrijd.